wat is die nou weer? Dat is water! Nee, hij is al niet water niet. Ja, hij is echt water, maar het is vars water. Ja, kan jij nog? Kom eens daar naartoe, man! Zuster, wat is hier? Als je vars water had, onze lichaam ook daar een proteïne en mineralen. Yes, dat is zwaar, zuster. Kom eens niet doen. Wat is hier, Zize? Jongens, die vars water, kijk jij die water hier, dat is gewone water, maar dit Dat is goed aan nou niet. hier, dat is water, hoor. Ik heb Weg, goed, Zize. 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 John, Jo. John, voor die mensen nou hier, hoor. Zize. John, los! We gaan toch iets samen eten, joh. Als regels op jou, als regels, minder, ja, als één minder. Ja, als één minder. Maar hoe kom je Zize aan de water? John, moet die wereld door, eet het vlees. En niet meer verwateren, die vleesie. Dan gaan we ze samen eten, één minder. Jij is nog niet gekakt. Ik vind zo'n naam gewoon choppen. Nu wat niet. Rera, hoe heel veel dingen worden niet. Dan gaan we zo'n naam voor pak maken. Zie je, hé, dan moeten we aan de mensen een goed krapje van die deksel doen. En hoor je, en de ding is, moet je laat Maria kat weer horen van die vleesie. Alsjeblieft, breng je baan en breng je kinderbaan. Alsjeblieft. Ja, maar Maria zei van, die zijn wel zeer moet samen eten. Ja, nou Maria liep ze. Hoi, pas om voor die aan, rustig. John, kijk. Daar, net gezegd, jullie samen eten. Ga hier. Nu wacht, kom, maar kom zo. Als je nog die klaar. En dan gaan we weer zien, zelf die verder zijn. Hoor je? Breng je baan, alles wat er is. Hoor je? Nu laat Maria, wie is Maria kat? Nou hoor je die wereld van die vlees. Die vlees is ook al ondergevat bij de wereld. Hoor je? En we maken de wereld iets voor zich voor die naweer. Zie je, ik kijk daar nog op vleesling. Jij kijkt net